Een hele goede morgen, lieve vrienden. Het is prachtig mooi weer en het is vandaag ook nog eens een keer woensdag. Vandaag wordt de week weer door het midden gezaagd. En het is 10:26 en het is 27 maart. Frodo is net al buiten geweest en er is er nog eentje die binnen wilt komen. Gandalfie. Hoi. Mijn begeleider Jack die komt en ik ben bezig eventjes met de dieren eten te geven en een bakje koffie voor mezelf klaar te maken. En ik moet even brokjes pakken voor Frodo, want die heeft natuurlijk niks. Dus dat zal ik ook eventjes gaan doen en dan zien we wat de dag ons brengen gaat. Ook medicijnen worden gebracht, dus ja, hoe laat weet ik niet. Dus ik ben verplicht om sowieso binnen te blijven, thuis te blijven, tot dat geweest is. En ik had het liefst willen blijven liggen, maar ja, omdat je toch bezoek krijgt, moet je er toch wel uit, hè. Ja. Maar oké, ik wou dat het over was en dat het niet iedere keer weer terugkwam. Maar ja, doet er niet toe. We gaan gewoon door met die banaan. Hé, Kandolf? Of niet dan? Ja, hé? Ja, hé? Kandolf, ja? Ja, hé, schat. Oh, godje dikkie, ja. Hopie-dopie, ja. Hij is gewoon lief. Nou, lieve vrienden, geniet ervan, want het is ook mooi weer en het is ook niet koud. Dus ja, ik ben blij dat hij er wel is hoor, ons zonnetje, ja. Zo lang naar gezocht en nou is je er. Ja, goed hoor. Maar oké, Ewin, wou jij ook eten? Oh ja, wil jij ook eten? Nou, dan krijg je nu eten. Hé, je blijft van mijn standaard van mijn camera af. Dus ja, ik zou zeggen, tot strakjes maar weer. Ja, lieve vrienden, ik heb net weer even opgerapt, want ik zat in de bende, in de keuken. Ik had al laat hoor, die ik met mijn begeleider van de zolder had afgehaald van de week, had ik in de keuken staan. Ik heb even wat gedaan, zodat als ik al wat verder kan lopen met de rollator, dat ik ook jullie mee kan nemen met de GoPro. En aangezien ik twee koffertjes heb, weliswaar met één GoPro camera, maar eentje was kapot gegaan door mijn eigen slot. Dat was de eerste. Maar hij heeft toch twee koffertjes met attributen. Nou, ik moest er wel snel, de tie rips erbij gebruiken en andere dingetjes. Maar kijk, hij zit erop. Nou, dat vind ik toch vrij netjes voor mij alleen. Dat ik dat zo... ik heb niet meer zo'n beugel voor de achterlangs, dus dan maar met tie rips. En zo kan het ook. Ja, waarom niet? Dat ik, toch maar weer zelf gefixt. Kan ik de camera erin, dus klaar. Ja, toch? Ja, ik ben er helemaal weer, als ik wat verder weg kan lopen. Eerst kleine stukjes. En dan komt het allemaal vanzelf wel goed. Ja, toch? Ja. Wat jou, Frodo? Ja, hè? Vrouwtje ken wel wat, hè? Vrouwtje heeft geen twee linkerhanden, hè? Nee. Gewoon de nadenken, je fantasie gebruiken, hè? Ja. Hé, meisje? Hé? Hey. Ja, die liep er net ook even te zeuren, hè? Die heeft alweer wat eten gehad, maar het was ook hun tijd om te gaan eten. Maar door die rollator ben ik even wat later dan anders, ja. Maar dat maakt niet uit, Frodo krijgt ook zo. En ik neem nog even een bakje koffie en ik weet niet eens wat ik eten wil. Ik heb helemaal geen zin. Nee, nou ja, we zien wel. Ik ga eerst even een bakje koffie nemen, want daar ben ik wel hard aan toe. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet ook voor jullie avond. Je bent lief, je krijgt zo, je krijgt zo. Oh god, ja. Oeh, zo lekker. Maar oké. Je bent hopie. Ik zal verder. En, ik had mijn medicijnen ook gelukkig gekregen.
neusspray. Dus daar ben ik blij mee. Ik wist niet of ik dat jullie al had verteld. Beter twee keer dan helemaal niet. Ja toch? Ja. Dus, komt goed met mij. Ja hoor, enkel het weer. Ik wou dat het weer eens een keer opknapte. We hebben vandaag wel zon gehad, maar het trekt dus helemaal dicht vanaf zee. Dat het is niet fijn, nee. Maar oké, ik zou zeggen, tot later. Doei doei! Ja, een goedemiddag lieve vrienden. Ik ben heel erg laat, het is 2:30 op die klok. Even kijken hier. 14:37 is het. Ja, en sorry hoor, maar ik ben zo mee, zo belabberd, zo beroerd, dat ik ben lekker op bed gebleven. Ik heb Rebecca afgebeld voor vandaag. Ik kom morgen ook niet, ik zeg laat maar. Ik zeg, ik haal er zelf al even zitten, toch weet ik van wat. De stofzuiger er doorheen. Ik heb vanmorgen ook Astrid afgebeld en fysiotherapie. Ik wil eerst fatsoenlijk opgeknapt zijn voordat ik weer... iets onder andere neem dan enkel zelf vloggen. Nou ja, ziek of niet ziek, dat gaat gewoon door. Mits ik het niet vergeet. Want dat wil ook dan wel eens als je ziek bent dat je dingen vergeet. En er is er eentje, ja, die heeft al eten gehad vanochtend. Ik ben van onder naar beneden geweest even met ze. Vrouw is buiten geweest vanochtend. Ik heb de deur opengelaten, een parkeertje voor haar, want zij was beneden eeuw in. En die heb ik eten gegeven, kan al naar buiten. Toen ben ik weer gewoon naar bed toe gegaan, ja. En boven op bed heb ik iedereen afgebeld. Ik zeg, ik ben te lodderig. Zware hoofdpijn, misselijk beroerd. Ik heb het zelfs al overgegeven. Nou, dat word je niet leuk meer, nee. Dus ik ga zo meteen eerst proberen weer koffie en een broodje erin te werken. En dan daarna mijn, hoe heet die troep? Afemisch, weet ik hoe je dat uitspreekt. Maar ja, maakt ook niet uit als beestje maar een naam. Ja toch? Nou, lieve vrienden, oh ja, en welkom bij een nieuwe vlog. Het is dus vandaag donderdag en de hoeveelste is het vandaag? De 28ste, dus ja. Welkom, ja, gewoon welkom, kom er gezellig bij. Het is raar vreemd weer, het is bewolkt, maar het zonnetje schijnt ook. Ja, het is raar vreemd weer, hè? Kan dat of niet dan? Ja, hè? Ja, hè, het is vreemd weer, hè? Ja. Maar maakt ook niet uit, laat het maar eventjes achterwege allemaal. Ik zorg lekker goed voor mezelf en voor mijn diertjes en voor de anderen die bekijken het maar. En ik zie er weer wat. Nou, die sterft af, dat weten jullie. En die is ook al bijna kadoek. Dat mag je er niet afhalen, maar die bloeit nou ook. Mooi, hè? Ja, vrouwtjes, ik zet jullie even neer. Want ik kan deze pot niet verschuiven, want ik krijg door ik krassen op mijn tafel. En zo. Nou, daar ben ik helemaal blij mee. Hij is mooi. En wat heb jij te zeuren? Je had al eten gehad. Moet je alweer eten? Nou, kan hoor, je had over. Ja, ik maak het zometeen los en dan krijg je het alweer. Oké, lieve vrienden, geniet van alles en doe wat jullie doen moeten en doen willen. Doei, doei. Goedemiddag, lieve vrienden. Ja, ik ben natuurlijk uiteraard, omdat ik ziek ben, weer laat. Het is op die klok 3:05. Die staat stil. Dat komt het weekend wel. De pc heeft het 3:09. Dus ja, klopt eigenlijk wel zo'n klein beetje. Ook met die klok. Ja, die is ietsje achter. Nou ja, maakt niet uit. Ik wens jullie wel een hele, hele fijne middag toe. En natuurlijk weer welkom bij mij en bij de diertjes. Gisteren heb ik ook maar één keer gefilmd. Misschien dat het vandaag ook maar weer bij één keer blijft. Maar ik wil jullie toch even een goede dag wensen. Ja, toch? Ja. Dat, nou ja, ik heb de tuindeur nou wel open. Maar ik hoor...
eventjes iets terug naar vroeger. Ik wil mijn vader die in de hemel is bedanken. Die zei altijd tegen ons, zieke mensen horen op bed. Nou ja, dat doen we dus ook. Enkel als ik denk van ja, ik moet er toch maar even eruit voor mijn diertjes. En even zien dat ik wat eten krijg, ja dan ga ik eruit. En Frodo is vanochtend ook al buiten geweest hoor. Ja, daar denk ik wel om, want ik werd al, kwart over acht zoiets wakker gebeld. Oh, was het Wilma? Ja, die wist niet dat ik ziek was. Maar ja, die had weer het een en het ander te vertellen. En dan moet je die toch weer ten gehore staan. Ja, dat is bij mij ook. Dus dat gaat over en weer. Hé, meisje, ja hè? Ja, hé, meisje. Wat een dikkie, hè? Oh, gosje, lekker. Ik kopje schreven, ja. Maar ik ga eventjes, mijn eten klaarmaken. Mijn lunch is lekker laat, maar boeit me niet. Nee, koffie staat al ingeschonken. En het is prachtig mooi weer. Ja, echt wel. Dus ik hoop dat ik me morgen toch weer wel wat beter voel. Dan kijk ik eventjes over de markt heen, weet je, even eruit. Misschien dat ik zo meteen eventjes een klein stukje geprobeerd te lopen met een rollator. Probeer het, ik beloof niks. Nee, ik ga eerst lekker eten en een bakje koffie genieten. Maar in ieder geval, lieve vrienden, geniet ervan. En dat probeer ik ook te gaan doen. Ja, simpel zat. Ze zeggen tot later. Ja, lieve vrienden, ik heb vandaag vanmiddag weer best aan het klooien geweest met de blender. Ik denk dat ik ook de stukken appel te groot had gesneden, want hij wou eerst voor geen meter. Dus alles overgegooid in een saladebak, waar we salade in heb gezeten, huzarensalade. Maar het is uiteindelijk toch gelukt. En ja, ja, ja. En het is nog lekker ook. Ja. Heerlijk. Dat, wat zit erin? Een appel, een peer, een sinaasappel, walnoten, Griekse yoghurt. En het is echt lekker. Ik heb nog een klein scheutje over. Dat zit in de fles in de koelkast. Dat kan ik er straks erbij indoen. Ja. En dan komt dat vanavond wel op. Ja, toch? Ja. Ze zeggen jullie allemaal een hele, hele goede avond verder gewenst. En voor degenen die nog eten, moeten net zoals ik smakelijk eten. Geniet ervan. Een hele fijne avond verder. Voor strakjes. Welterusten, slaap lekker met mooie dromen. En gezond weer op. En ja, ik weet niet hoe ik morgen ben, maar dat zie ik dan wel weer. En ik wil probeer toch morgen even de markt over te gaan. En dat zal ik dit keer nog wel met een booster doen. Ja, want dat is mij te ver weg. Het is hier wel in het centrum. Een gezond iemand loopt dat in 10 minuten. En dan ben je er, maar ik nog niet. Nee. Wie weet. Ooit. Maar in ieder geval, nou nog niet. Ze zeggen, tot later. Doei doei. Goedemiddag, lieve vrienden. Ja, die is hier hartstikke aan het gek doen. Die is zo gek als een deur. Ja. Maar in ieder geval een hele goede middag en welkom bij een nieuwe vlog van Corina en de Beestenbol. Het is vandaag zaterdag 30 maart en het is 13:49. Ik zit nog eventjes met mijn late lunch omdat ik nog net op bed ben. Ik moet dus wel eventjes weg. Er moet toch wel weer wat in huis komen aan fruit ook. Ik heb dat niet meer. Nee, dat... Ik ga geen gezonde smoothies meer maken. Maar in ieder geval, het komt allemaal wel goed. En ik ben ook weer snel thuis, want echt veel zin erin hebben, doe ik niet. Maar wie weet doet het wonder als ik even buiten in de buitenlucht ben. En als, dat doe ik, het zal me denk ik wel goed doen. Even lekker eruit. Ja, ja meisje lief. Wat is er? Oh, is dat zo? Is het echt waar? Ja? Is het echt waar? Je hebt weer traantjes in de ogen. Was het weer lekker? Was het weer zo lekker dan? Och, gosje, ja. Hé? Maar oké, lieve vrienden. Het is prachtig mooi weer. Dus geniet van je dag. Ik zal
eeuwen er eten weer op pakken, want die laat altijd wel weer een beetje staan. Meteen een ander bakje er weer overheen, ik kan het altijd niet pakken. Die zit achter de deur, want die had ook wat lekkers. En nee, ik neem de Kopro niet mee, het is even naar de markt. Ik van ja, dat weet je wel, dacht ik, hè. Dus, maar in ieder geval, het komt allemaal goed. Ik zou zeggen, ik zie jullie straks alweer. Geniet in ieder geval wel van je dag. Doei, doei. Ja, lieve vrienden, ik ben weer thuis. Ik heb wat boodschapjes gedaan, zowel op de markt, zowel even bij de deken. En dat is eigenlijk fruit. En ja, chippy ook hoor. Ik heb even zien, wat heb ik hier al in? Aardbeien. Zien ik. En dat zal wel heel erg duur wezen. Ja, en nog wat. Blauwe druifjes. Dat ken ik samen met aardbeien, ken ik dat een smoothie van maken. Bij de DK heb ik noedels. Maar wat heb ik ook? Dat is een sinaasappel. Nou, ik heb er weer twee. Die heb ik bij de DK weer gehaald. Mango. 50 cent op de markt. En ik kom in de winkel. Een mango voor 1,98. Ja, nou, je bent een dief van je eigen buurt. En een zak appelen bij de DK. Ik ben trouwens ook wazig, maar doet er niet toe. Deze zak ook iets van 1,98. En die waren op de markt weer veel duurder. Dus, en een zak met vaccinoliggies. Ja, mijn bak die was bijna leeg. Dus dat kan ik zo meteen even vullen. Kunnen er hier ook weer nieuwe vaccinoliggies in, want die is op. En die is op. Nou, dan kan dat even weggegooid worden. Koffie erbij, koekie erbij. En ik ben weer klaar. En ik kan genieten in mijn rust, in mijn tempo van mijn weekend. Ja, misschien dat ik een beetje mij beter ga voelen. Maar ik vond het koud. Ja, het was niet in mijn sessie. Nee. Ik ben blij dat ik ook weer thuis ben. Echt wel. Nou, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Doe het met een glimlach. Ik heb er net eventjes moeten huilen. Omdat ik van iemand afscheid moest nemen op de markt. Die ik heel goed ken. Een hele goede vriendin. En ja, die... zoals nu staat, was ze voor het laatst met haar man en met haar kraam hier in de stad. Ja, ze is al, woont al in Nederland en ik kan haar verder wel bereiken. Maar dat is niet iets anders dan dat je elkaar wekelijks kan zien. Ja, maar oké. Ik zou zeggen, geniet er nog maar van. Die gaat nou ook strak achteruit. Ja. Miauw. Miauw. Auw, dat draaien. Nou, die kan ik er nog niet uithalen, want dat wil die nog niet. Maar die komt er ook meerdere uit. Jongen, nog een toe. Ik zal hem even draaien. Zo. Gaat hij zo staan. Hij is mooi hoor. Geweldig. Maar oké, lieve vrienden, geniet maar van jullie dag. Op jullie manier wens ik jullie alles goeds toe. Doei, doei.